Het tragische ongeluk in Nerutre, waarbij de 58-jarige Lydia omkwam nadat ze werd aangereden door een 17-jarige tractorbestuurder, roept bij veel mensen vragen op. Hoe veilig is een tractor bijvoorbeeld op de openbare weg? Onze journalist Cedric Poleunis ging op zoek naar antwoorden. Cedric, mensen stellen zich onder andere vragen bij de jonge leeftijd van de bestuurder, maar je mag op die leeftijd wel met een tractor de openbare weg op, hè? Ja, dat klopt. Dat mag wel degelijk. Vanaf 15 jaar en 9 maanden mag je voor je theoretisch rijexamen gaan met de tractor. En vanaf 16 mag je effectief je praktijkexamen afleggen. En als je daarvoor slaagt, dan mag je de weg op. Maar er zijn natuurlijk wel een aantal verschillen dan met de auto een examen afleggen. In die zin, de theorie is grotendeels hetzelfde. Daar kan je natuurlijk wel andere vragen krijgen over de breedte en de grootte van de tractor. Maar in de praktijk, dat gaat om 8 uur verplichte praktijklessen bij een erkende instelling die daar de nodige terreinen ter beschikking heeft om te oefenen. En het grote verschil is, bij de auto mag je alleen gaan oefenen op de openbare weg, maar bij een tractor is dat uiteraard niet het geval. Daar moet je altijd met een instructeur bij jou op de openbare weg oefenen. Tractors zijn natuurlijk groter, breder dan auto's. Zijn er veel ongelukken met tractors? Dat zijn er toch een heel aantal. Het aantal letselongevallen waar een landbouwvoertuig bij betrokken zijn, lag in 2020 nog op 203. En in 2024, dat zijn de meest recente cijfers, is dat aantal toch 228. En als we meer bepaald kijken naar Limburg, dan is dat wel een beetje status quo, is dat ongeveer hetzelfde gebleven. De afgelopen jaren lag dat rond de 25 à 26 letselongevallen. Maar in 2024 spreken we over 15 letselongevallen. Een lichte daling, maar als je het globaal bekijkt, ligt dat in Limburg wel ongeveer hetzelfde. Tractors mogen de openbare weg op. Is er bij tractors dan ook aan veiligheid gedacht? Ik denk aan sensoren of zo. Ja, dat is een vraag die vaak terugkomt, zeker omdat je met zo'n gevaarte op de weg rijdt. En doorheen de jaren zijn de machines ook altijd wat groter en breder geworden, maar qua veiligheid is er niet echt heel veel veranderd doorheen de jaren. Een tractor heeft geen sensoren voor veiligheidsredenen, heeft ook nauwelijks een camerasysteem. Heel af en toe is dat wel het geval, achteraan de aanhangwagen, maar in heel veel gevallen is dat niet het geval. Er is ook geen automatisme dat bijvoorbeeld de tractor stillegt of doet uitwijken bij noodsituaties. Dus dat is er allemaal niet. Wat er wel is, dat zijn de gebruikelijke zaken. Dat zijn zwaailichten die verplicht zijn, spiegels uiteraard. En bij uitzonderlijke afmetingen moeten daar ook signalisaties aan verbonden zijn. Dank u wel voor de uitleg, Cedric. En alles over het tragische ongeluk in Nerutre lees je in de HBVL-app. Bedankt voor het kijken naar deze video. Wil je meer Limburgs nieuws? Abonneer je dan nu op ons kanaal of check het in de HBVL-app.